Goedenavond allemaal, heel hartelijk welkom u in deze zaal, maar ook u die met ons verbonden bent via YouTube. Deze avonddienst waarin ons voorgaat broeder Niemeyer, ook u heel hartelijk welkom. U behandelt het thema Gaan wij ook met onze tijd mee? En dan ook verandert de gemeente met de tijd mee? God zegen. Graag wil ik met u een tekst lezen uit de Bijbel. Natuurlijk uit de Bijbel. En dat is 1 Korinthe 8. We vallen daar midden in een stukje wat gaat over het eten van het offervlees. Maar ik vond die tekst toch wel heel erg mooi. En dan gaat het om 1 Korinthe 8 en dan vers 6. Toch is er voor ons maar één God, de Vader, uit wie alle dingen zijn. En wij voor hem. En één Heere, Jezus Christus, door wie alle dingen zijn en wij door hem. Graag zou ik een zegen willen vragen. Vader in de hemel, dank u wel dat u het bent, Heere, die ons hier gebracht heeft. Heer, of die ons, dat we met elkaar verbonden mogen zijn via YouTube. Vader God, dank u wel dat u ons het verlangen geeft om u te dienen. Vader God, dank u wel dat u de koning bent. Dat uw genade zo groot was, dat u uw zoon heeft gezonden. Dank u wel, Heer Jezus, dat u die weg ging uit gehoorzaamheid. Dank u wel dat ook wij uw kinderen mochten worden. Door te zeggen, Heere, wilt u ook in mijn leven de koning zijn? Wilt u mij vergeven alles wat ik fout heb gedaan? Dank u wel dat u dan in ons leven wilt komen wonen. Dat we elke dag vernieuwd mogen worden door u. Heer Jezus, dat u daarvoor aan het kruis bent gegaan. O Heere, we willen u zo bidden en vragen. Wilt u deze dienst zo zegenen, dat alles mag zijn tot eer en glorie van uw naam. We vragen het u in Jezus' naam. Amen. We willen graag met elkaar zingen, indien mogelijk graag staand. Opwekking 347, ik geloof in God de Vader.
mag ik jou naar voren roepen? Goedenavond. We hebben de volgende mededelingen voor u. Van de zieken hebben we geen berichten. Nieuwe berichten binnengekomen, maar we hebben wel veel zieken en ook best wel zieken die ernstig ziek zijn. We willen hen bemoedigen met de woorden uit Psalm 23. Hij doet mij neerliggen in grazige weiden. Hij leidt mij zachtjes naar stille wateren. Hij verkwikt mijn ziel. Hij leidt mij in een spoor van de gerechtigheid omwille van zijn naam. Dan zaterdagmorgen 20 april, dus aanstaande zaterdag, is er het mannenontbijt. Het onderwerp gaat over de aankomende Europese verkiezingen en wat dat voor ons betekent. De gastspreker is Jeff Fontaine van het Schumann Centrum voor Europese Studies. Dus alle mannen, hartelijk welkom om 8:30. Je kunt je inschrijven, de lijst in de hal of via de Battle-app of via het e-mailadres. Dan hebben we aanstaande zaterdagavond weer Cornerstone voor de jeugd. Alle jeugd weer van harte welkom. Volgende week zondag, 's morgens, mag ik u voorgaan. Het thema is dan toch niet afgewezen. Naar aanleiding van Matteüs 15, 21 tot en met 28. Tevens is dat een doopdienst waarin Eddy en Henk gedoopt zullen worden. En wat ik vanmorgen ook al zei. We proberen in de doopdienst 5 dopelingen te hebben. We hebben er nu 2, dus we hebben nog ruimte voor 3 dopelingen. Dus spreek ons aan na de dienst, of Erik of mij. Dan kunnen we het daarover hebben, als u nog niet gedoopt bent. Dan volgende week zondagavond spreekt Bert Boer. Het is de 4e avond over het thema ethiek. Het onderwerp is dan homoseksualiteit. Die avond is er geen livestream, dus als u het mee wil maken, dan van harte welkom in de zaal. Volgende week zondagavond is er weer kring voor de 18+. Aanvang 7:30, alle jongeren van 18 tot en met 25 zijn daarvoor van harte uitgenodigd. Dan is het ook al zo weer Hemelvaartsdag op donderdag 9 mei. We vieren dat op bij ons gebruikelijke manier met een ontbijt en een korte dienst voor jong en oud. De huiskring FICA organiseert dit jaar en het thema is een toekomst vol van hoop. De locatie is hier in Bethel. We beginnen om 8:30 en met het ontbijt en de bijeenkomst duurt tot ongeveer 10:00. Na het opruimen en als het mooi weer is, dan gaan we met degenen die dat leuk vinden een stuk wandelen in de Hattemse bossen. Nou, dat is hier vlakbij. Schuin oversteken zijn we al in het bos. Dus dat belooft een mooie dag te worden. Ja, wel graag opgeven. Ligt een lijst in de hal of zal ook via de app kunnen. De collecte deze week is bestemd voor Rianne en het werk wat zij doet op de Herikon. En daar wil ze graag iets over vertellen. Ja. Goedenavond. Ik sta hier namens mijn werk op de Herikon in Putten, interkerkelijke organisatie. En ik ga even een stukje daarvan laten zien. Vanochtend heb ik het vooral gehad over, nou ja, de nood die er is. Ik ben toen geëindigd ook met een positief verhaal dat wij nieuwe medewerkers krijgen. Ik wil vanavond eigenlijk wat meer ingaan op de Heer die voorziet in onze noden. De wereld verandert, maar de Heer verandert niet en Hij is trouw. En dankzij zijn trouw kunnen wij al bijna 75 jaar dit werk doen. Volgend jaar mag de Herikon 75 jaar bestaan. Een mooi getuigenis daarvan, over het begin van de Herikon, dat staat in dit boekje. God heeft geen kaas beloofd. Nou, onze ervaring op de Herikon is dat hij het al 75 jaar heeft gegeven. Dus hij belooft het niet, maar hij geeft wel vaak meer dan dat we nodig hebben. En ik heb besloten om 2 van deze boekjes door de gemeente rond te laten gaan. Die ga ik geven aan mensen. En dan, ik zou zeggen, als u hem krijgt, lees hem en geef hem dan vooral door, zodat jullie een beetje de geschiedenis, ontstaansgeschiedenis van de Herikon leren kennen, maar vooral bemoedigd mogen worden door Gods trouw voor zijn werk, voor de Herikon, maar niet alleen voor de Herikon, want God is ook trouw in alles wat hij doet. De volgende dia mag. De meeste mensen die kennen de Herikon wel van de kampen.
Nou zijn er verschillende soorten kampen. In de komende weken, maanden, hebben wij meerdere kampen, 11 activiteiten. Gezinsweekend, moeder en kind midweek. Voor kinderen, voor tieners, jongvolwassenen en in juni nog een seniorenweek. En ook al zijn er ook daarin nog steeds noden, en daar kom ik straks nog even op terug, ook daarin vertrouwen wij er altijd op dat de Heer voorziet. Alleen soms is het wat last minute. Soms voorziet hij op een andere manier als dat wij van tevoren misschien bedacht hadden. Maar dat neemt niet weg dat hij op zijn manier zijn trouw aan ons bewijst. Een kort filmpje over een moeder en kind weekend. Kom maar in mijn armen, laat me jou verwarmen. Al je steken zijn maar kinderspel. Ik ken je wel. Het filmpje zelf duurt ongeveer 7 minuten, dus die mogen jullie verder afkijken op YouTube. Wat ik net al zei, de Herikon heeft hulp nodig. We zijn dankbaar voor heel veel vrijwilligers. Gisteren hadden we nog een klusdag waar 25 mensen aanwezig waren, inclusief een heleboel kinderen die ook meehielpen. En wat we allereerst natuurlijk nodig hebben, dat is gebed. Naast het gebed, we hebben een eigen terrein van 1 hectare... We hebben ook financiën nodig daarvoor natuurlijk. Mede een reden waarom ik hier sta is omdat de Herikon, de medewerkers van de Herikon allemaal leven van giften. En heel praktisch wat wij nodig hebben, dat zijn gewoon mensen schoonmaken. Vooral tijdens de zomerkampen, het dagelijkse onderhoud of eigenlijk wekelijks. We hebben een team van, klein team van vrijwilligers wat bijna elke woensdag aanwezig is, waaronder Martin en Ben. En zij genieten volgens mij heel erg van het werk, komen al heel lang. En het is mooi om zo'n team te hebben, maar er is ruimte en meer dan genoeg werk voor veel meer vrijwilligers. Ik zei het vanochtend ook al, het schema is wat aan de kleine kant. Maar als jullie in de komende periode ook zouden willen bidden voor de lege plekken, dat die opgevuld zullen worden. Ik heb een lijstje, ik kan een lijstje meegeven zodat u specifiek kunt bidden. Aan de andere kant is het ook misschien, ik zeg wel, de Heer voorziet en dat doet hij, maar misschien wil hij wel door iemand voor jullie in onze nood gaan voorzien. Dus bid daar misschien ook wel voor. En dan tot slot wat ik vanochtend ook al mee afsloot. We hebben in het afgelopen jaar hebben wij 2 vrijwilligers gehad. 1 ervan die is van plan om te blijven. Hij heeft 2 dagen in de week heeft hij bij ons geholpen. En hij hoopt of 2 of 3 dagen in de week bij ons te blijven. Is alleen afhankelijk van zijn baan. En hij heeft woonruimte nodig in Putten. Want hij woont nu in het huis waar vroeger Kees en Nelly Brussel hebben gewoond. Maar dan moet hij in december uit. Omdat dan dit echtpaar er komt wonen. Sjoerd en Maureen. Maureen is hier opgegroeid in deze gemeente. En Sjoerd en Maureen die weten zich geroepen door de Heer om naar de Herikon te komen. Sjoerd heeft zijn baan opgezegd per 1 mei of 1 juni. En op 1 augustus zullen zij beginnen met werken. En in december zullen zij naar Putten verhuizen. En we zijn heel dankbaar dat de Heer ook in dit soort dingen voorziet. We zien heel veel gaven en talenten die zij voor het werk ook kunnen inzetten. Dank jullie wel voor jullie gebed. Dankjewel, Rianne. Ja, volgens mij de meeste mensen op de Herikon die werken niet dat ze door de Herikon betaald worden, maar door de achterban. En dat is bij Rianne ook het geval. Dus daar is dus de collecte van deze avond voor. Van deze week, vanmorgen. Dat waren alle mededelingen. Zoals gaan we gaan bidden. Heer Almachtig en Eeuwig Heilig God, trouw en liefdevol Vader, U die in de Heer Jezus naar ons toegekomen bent. We willen U danken dat we zo samen mogen zijn, samen deze dienst mogen hebben, samen
U mogen loven en prijzen in onze liederen. Samen naar uw woord mogen gaan luisteren. Als Theo dat met ons gaat delen. Heer, dank u wel daarvoor. Voor alles wat u geeft ook deze avond al gegeven hebt. Heer, we bidden om uw zegen over deze dienst. Wilt u het in uw hand nemen? Dat het ons op mag bouwen. En voor mensen die u niet kennen, dat het vanavond die avond mag zijn dat ze u gaan zien in uw woord. Dat u gekomen bent om de schuld, de zonde van deze wereld weg te nemen. En ook die van ons. Heer, wat een wonder dat u ons kwam opzoeken. Wij die niet naar u zochten, maar u die naar ons zocht. En ons wilde aannemen als uw kind. Ons helemaal schoon wilde wassen door uw eigen bloed. Dat u vergoot op Golgotha voor ons. Heer, dank u wel dat dat ook steeds heel groot voor ons mag blijven en zijn. En we bidden voor onze zieken als we denken aan Pim. Die ook ernstig ziek is. Heer, wilt u met hem zijn. We bidden ook voor Freek. We bidden voor andere zieken. Heer, u kent hun noden en zorgen. Heer, wilt u daar zijn. Wilt u ook daar zijn, Heer, waar eenzaamheid is. Een verdriet is, een gemis is, en wilt u het met uzelf vervullen. Heer, bidden ook voor om een zegen over het werk wat Rianne mag doen op de Herikon. Voor het hele team van de Herikon, die al bijna 75 jaar zoveel mooie dingen hebben gedaan. En als ze ook horen dat u voorziet, u geeft wat nodig is. En u geeft niet wat wij denken dat wij nodig zijn, maar u geeft wat nodig is. En dat is goed, Heer. Wilt u ook in deze tijd, in de komende tijd, daarin voorzien. Dat u geeft dat wij als gemeente Bethel daar ook mogen bijdragen om zo het werk ook in stand te houden. En dat het tot zegen mag zijn en dat velen ook door dat werk u mogen leren kennen, Heer Jezus. En ze willen ook bidden voor uw volk Israël. Heer, wilt u bij hen zijn, wilt u hen beschermen als er rondom dreiging is. Een dreiging steeds groter lijkt te worden. De hele wereld zich tegen hen keert. Het antisemitisme ontzettend groeit. Heer, wilt u hen beschermen, wilt u met hen zijn. Wilt u het werk wat daar gedaan wordt zegenen. Ook het van Albert en Esther Knoester en het werk wat wij steunen van de KAM. Heer, dat het allemaal gezegend mag worden en dat ook de Joden u mogen gaan zien als hun heiland. Heer, dat zal toch geweldig zijn. En we danken voor al de mensen die u daar al hebben aangenomen. Heer, wilt u dat zo werken in hun hart, in hun ogen openen, dat ze het mogen gaan zien dat u de Messias bent, Heer Jezus, Yeshua. Heer, dank u wel daarvoor. Ik bid ook voor de andere projecten die we steunen als gemeente. Ook het werk van Mino en het werk op de Filipijnen. Heer, waar ook mooie ontwikkelingen zijn, maar waar ook vaak weer zorgen zijn door de dingen die daar gebeuren. Heer, maar wilt u zo uw kerk bouwen, uw koninkrijk uitbreiden. Ook in deze tijd wilt u ons als gemeente vasthouden dicht bij uw woord. Als we ook vanavond gaan horen over gemeentes die zich steeds meer aanpassen aan de samenleving, aan de cultuur om ons heen. En u vraagt van ons dat we u volgen en dat we ons kruis op moeten nemen en u gaan volgen. En dat is niet altijd een gemakkelijke weg. U hebt ons ook geen gemakkelijke weg beloofd, maar wel een behouden aankomst, een veilige haven. Heer, dank u wel. We kijken uit naar die toekomst, want dat is een toekomst vol van hoop. Heer, zo willen we u danken voor alles wat u geeft. Uw naam willen we loven en prijzen, Heer Jezus. Amen. Na het zingen van het volgende lied wil ik graag de dienst overdragen. We gaan nog zingen lied opwekking 618, Jezus, hoop van de volken. Dat is tevens collectelied. Verdriet. U bent de bron van hoop.
Vorige week hebben we een begin gemaakt met twee avonden. Met als thema gaan wij ook met onze tijd mee. In hoeverre kun je met deze tijd meegaan? Ik vond het wel heel aansprekend dat we net zongen. Heere God, wij zijn vervreemden door te luisteren naar uw stem. Ervaart u dat soms wel eens een beetje? Heere God, wij zijn vervreemden door te luisteren naar uw stem. Eens hoorde ik een toespraak van iemand die zei, er zijn drie V's, niet de drie V's van het zoeklicht hoor, verzoening, vervulling en verwachting, maar drie andere V's. Vervreemding, vervolging en verdrukking. En dat zul je als christen in deze tijd steeds meer mee gaan maken. Als je rekening houdt met God, rekening houdt met de Bijbel, dan zul je in deze samenleving gaan vervreemden. En je zult ook verdrukking meemaken. Je zult uiteindelijk zelfs vervolging meemaken. Ik ken collega's die, omdat ze niet collega's in als predikant, maar vrienden, die omdat ze rekening hielden met God hun baan kwijtgeraakt zijn. Echt hun baan kwijtgeraakt zijn. Of mensen die het gewoon moeilijk hebben in de samenleving. In hoeverre kun je meegaan met de tijd waarin we leven? Nou, de vorige keer hebben we met elkaar nagedacht over de onveranderlijke Bijbel. We hebben gezien, en daar zal ik straks ook nog een paar dingen over zeggen, dat de Bijbel nooit verandert. Vanavond gaan we met elkaar nadenken over de veranderlijke mens. Niets is zo veranderlijk als de mens. En daar zullen we ook vanavond met elkaar over nadenken. De vorige keer hebben we nagedacht over een gedeelte wat Petrus schrijft in zijn afscheidsreden. Zijn laatste woorden die hij aan papier toevertrouwde uit 2 Petrus hoofdstuk 1. Waarin Petrus zegt, ik weet dat ik heel spoedig zal sterven. En heel kort daarna is hij ook gestorven. Vanavond gaan we een stukje lezen uit de laatste woorden van Paulus. Waarin Paulus ook zegt dat het afleggen van zijn tent gekomen is. En dan uiteindelijk zegt, ik heb de goede strijd gestreden. Ik heb mijn loop ten einde gebracht. Voorts ligt voor mij de krans der rechtvaardigheid die hij mij zal geven. Het einde van het leven van Paulus. Zullen we dat met elkaar eens lezen? 2 Timotheus hoofdstuk 3 vers 14 tot en met hoofdstuk 4 vers 8. Een stukje uit dat de laatste woorden van Paulus. Daar zegt Paulus tegen Timotheus, hij draagt het stokje over aan Timotheus. In vers 14, 2 Timotheus 3 vers 14, ik lees uit de NBG-vertaling. Ik hoop dat het geen probleem voor u is dat u ook mee kunt lezen. Blijft gij echter bij wat u geleerd en toevertrouwd is. Wel bewust van wie gij het hebt geleerd. En dat gij van kindsbeen af de heilige schriften kent. Die u wijs kunnen maken tot zaligheid door het geloof in Christus Jezus. Elk van God ingegeven schriftwoord is ook nuttig om te onderrichten, te weerleggen, te verbeteren en op te voeden in de gerechtigheid, opdat de mens God volkomen zij tot alle goed werk volkomen toegerust. Ik betuig u nadrukkelijk voor God en Christus Jezus, die levende en doden zal oordelen, met beroep zowel op zijn verschijning als op zijn koningschap, verkondig het woord. Dring erop aan, gelegen of ongelegen. Wederleg, bestraf, bemoedig, met alle langmoedigheid en onderrichting. Want er komt een tijd dat de mensen de gezonde leer niet meer zullen verdragen. Maar omdat hun gehoor verwend is, naar hun eigen begeerte zich tal van leraars zullen bijeenhalen, dat zij hun oor van de waarheid zullen afkeren en zich naar de verdichtsels keren. Blijf gij echter nuchter onder alles. Aanvaard het lijden, doe het werk van een evangelist en verricht uw dienst ten volle. Tot zover deze prachtige woorden in de afscheidsrede van Paulus. Vorige keer
hebben we met elkaar erover na mogen denken dat je God alleen kunt leren kennen wanneer God zich laat kennen. We kunnen als wetenschapper niet zeggen, oké, nou gaan we eens even ontdekken dat God bestaat en wie God is, dat kan niet. Je kunt God alleen leren kennen wanneer God zich laat kennen. We hebben toen gezien dat God op een universele manier zich laat kennen door de schepping. Psalm 19, het zijn woorden zonder klank, maar in de schepping kun je God leren kennen. Maar dat kun je ook in de Romeinenbrief lezen. Misschien wel goed om dat even erbij op te slaan in Romeinen hoofdstuk 2. In Romeinen hoofdstuk 2, daar staat... We gaan zo nog wel iets vertellen over het scheppingswerk van de Heer. Maar dan staat in Romeinen 2... Romeinen 1 bedoel ik, Romeinen 1 vers 18... Want toren van God openbaart zich van de hemel over alle goddeloosheid en ongerechtigheid van mensen die de waarheid in ongerechtigheid ten onder houden. Daarom dat hetgeen van God gekend kan worden, in hen openbaar is. Want God heeft het hun geopenbaard. Want hetgeen van hem niet gezien kan worden, zijn eeuwige kracht en goddelijkheid, wordt sinds de schepping der wereld uit zijn werken met verstand doorzien, zodat ze geen verontschuldiging hebben. Zelfs Voltaire, de grote godslogenaar, die moest toch toegeven, als hij het over de schepping van de wereld had, dat hij zei, ja, ik begrijp niet dat deze klok bestaat zonder dat er een klokkenmaker is. Hij moest het toegeven. Nietzsche, de bekende filosoof, aan het hof van Hendrik de Grote, die altijd zijn leven lang ingezet heeft om te bewijzen, God is dood. En het einde van zijn leven is Nietzsche als een waanzinnige gestorven, verpleegd door zijn moeder. En het enige wat Nietzsche aan het einde van zijn leven nog kon zeggen is, Mutti, ich bin dumm, Mutti, ich bin dumm. Dat is het enige wat hij nog kon zeggen. We denken soms de wijsheid in pacht te hebben. Het getuigenis is vaak zo dat mensen die atheïstisch zijn, mensen die God verworpen hebben, die niet in de schepping geloofden, dat alles vanzelf ontstaan is, tot geloof gekomen zijn, en dat hun getuigenis altijd is, nu ik tot geloof gekomen ben, lijkt het net alsof ik thuis gekomen ben. Het komt heel vertrouwd over. Ik kom niet in een vreemde wereld. Het is net alsof God zijn bestaan, dat bewustzijn in elk mens van nature gelegd heeft. Maar we verdringen het. We willen daar niet aan. En we ontkennen het bewust. Soms heb ik wel eens het idee dat een atheïst die God ontkent een goddeloos is, zoals Paulus hierover schrijft in Romeinen 1, de goddelozen, los van God, dat zij heel actief God logenen. Dat is geen passieve zaak. Atheïsme is niet passief. Atheïsme is, je moet actief bezig zijn om God te ontkennen in je leven. Het is net een bal die je onder water houdt, en zodra je je hand maar iets scheef houdt, dan poep, dan komt die bal boven water. Zo zijn mensen actief bezig om God, als het ware, te elimineren uit je leven. Nou, hier zien we dus heel duidelijk dat God gekend kan worden vanuit de schepping. Het tweede wat ik gezegd heb de vorige keer, dat is ook universeel, dat God, het godsbewustzijn, waar ik het net ook al een klein beetje over gehad heb, het godsbewustzijn gelegd heeft in het geweten van de mens. De schepping komt van buitenaf, het geweten komt van binnenuit. En dat staat ook in de Romeinenbrief, Romeinen hoofdstuk 2, kunt u dat lezen. Er staat in vers 14, Romeinen 2 vers 14. Wanneer toch heidenen die de wet niet hebben, van nature doen wat de wet gebiedt, dan zijn deze ofschoon zonder wet zichzelf tot wet.
Immers zij tonen door het werk der wet in hun harten geschreven is. Dat de wet in hun hart geschreven is. Terwijl hun geweten medegetuigt en hun gedachten elkander onderling aanklagen. Ieder mens heeft een geweten. Geen enkel dier heeft een geweten, wel een instinct. Maar een mens heeft diep van binnen een schuldbesef. Een mens heeft een moraal kompas gekregen vanuit je geboorte. En ieder mens heeft dat. Alleen je kunt het verdringen. Maar dat is het unieke van de mens. God heeft dus iets van buitenaf, de schepping, en van binnenuit gegeven, zodat de mens op de een of andere manier moet weten, er is een God. God heeft zich geopenbaard. Maar dat niet alleen. Er staat zo mooi in 2 Korinthe 4, God heeft gesproken. God die heeft gesproken door profeten, door visioenen, door dromen. God die heeft zich kenbaar gemaakt aan de mensheid. En toen heeft God niet alleen gesproken, maar de opdracht gegeven om te schrijven. Want weet je, door de natuur en door het geweten leer je God wel op bepaalde mate kennen, in bepaalde mate, maar hoe leer je zijn liefde kennen? Hoe leer je zijn heiligheid kennen? Hoe leer je zijn gerechtigheid kennen en zijn goedertierenheid kennen? Zijn trouw. En daarom heeft God ons het woord van God gegeven. Je kunt God alleen leren kennen als God zich laat kennen. Hier, hij heeft het ons gegeven. En dat niet alleen. God heeft ons zijn zoon gegeven. Je kunt God alleen leren kennen door Jezus. Buiten Jezus om leer je God niet kennen. Dus als u God wilt leren kennen, dan zal er toch een moment moeten zijn dat je je knieën buigt bij dat kruis op Golgotha. Je zonde belijdt. En dan zul je ineens ervaren, God is er. God is realiteit. God heeft ons de Bijbel gegeven. En die Bijbel, die onveranderlijke Bijbel, is geschreven, waar ik het de vorige keer over gehad heb. 39 boeken in het Oude Testament. 27 boeken in het Nieuwe Testament. En uiteindelijk in 325 na Christus kwamen de leiders van de kerken bij elkaar uit Noord-Afrika, uit Turkije, uit Rome, uit Israël, zelfs uit India, kwamen ze naar Nicea, 325 jaar na Christus, en hebben gezegd, deze 66 boeken is de Bijbel. Ze hebben toen niet een keuze gemaakt, die wel en dat boek niet, dat boek wel en dat boek, helemaal niet. Voor de kerk, de eerste kerk, waren deze 66 boeken allang Gods woord. Alleen wilden ze het vastleggen in een beleidstuk van de kerk, van deze 66 boeken, dat is het woord van God. Er mag nooit meer iets vanaf en ook nooit meer iets bij. Tot hoe lang heeft dat geduurd? Nou, toen kwam de reformatie. En de reformatie, ja, dan hebben we het zo'n beetje over 1500... 40, 45. Toen heeft Luther gezegd, alleen het woord. Niets anders, alleen het woord. En toen heeft de katholieke kerk een tegenreactie gegeven. En in deze tegenreactie heeft de katholieke kerk gezegd, oké, die 66 boeken, dat is prima. Maar er zijn ook nog apocryfe boeken. Die er ook bij horen. En toen hebben ze eigenlijk aan het woord van God, die 66 boeken, nog een aantal andere boeken toegevoegd. Weet u waarom? Als tegenreactie op de reformatie. En in die andere boeken, die apocryfe boeken, daar wordt geschreven over het gebed voor mensen die al gestorven zijn. De aflaten die je kunt betalen aan de kerk, waardoor degene die gestorven is wat korter in het vage vuur zijn. Het vage vuur wordt daarin beschreven in deze apocryfe boeken. De bemiddeling van heiligen. De verering van engelen. De verlossing. Die engelen kunnen bewerken. Dus u snapt wel dat de katholieke kerk in 1450 deze apocryfe boeken toegevoegd heeft aan het woord van God. En toch, ondanks alles, mogen we zeggen, Gods woord verandert niet. Dit is de Bijbel.
En ook al wil je boeken toevoegen, ze staan niet in deze Bijbel. Luther heeft wel gezegd, het zijn interessante boeken om te lezen, maar het is niet het woord van God. Dit is het woord van God. Ik heb een heel mooie vergelijking. Want de Heer Jezus die zegt op een gegeven moment, als je mijn woorden, als je mij lief hebt, dan heb je ook mijn woorden lief. Als je zegt dat je van Jezus houdt, en als je wel eens zingt, mijn Jezus, ik hou van u. Kun je ook zeggen, ik hou van de Bijbel? Of zeg je, ja, de Bijbel vind ik maar een saai boek hoor. Als ik de Bijbel lees, dan val ik in slaap. Als ik s'avonds niet goed kan slapen, dan moet ik de Bijbel maar lezen. Nou, ik hoop niet dat het zo is. Ik hoop niet dat de Bijbel slaapverwekkend voor u is. Ik hoop niet dat de Bijbel weerzin bij u opwekt. Maar dat er ook een stukje verlangen is om de Bijbel te leren kennen. Nou, weet u, de Jezus en de Bijbel, en daar heb ik de vorige keer ook gezegd, daar wordt over geschreven, hij is gisteren en heden dezelfde tot in alle eeuwigheid. Dat geldt voor Christus, maar ook voor het woord van God. Het is het eeuwige woord van God. En dat is het eerste, even die korte vergelijking. Beide, zoals de Heer Jezus, als het woord van God, zijn eeuwig. Beide, zowel de Heer Jezus als het woord van God, zijn verwekt door de geest van God. Het is de geest van God die dit woord verwekt heeft. Alle twee, zowel de Jezus als het woord van God zijn, ja, Jezus was mens, maar hij was ook God. Het is een menselijk boek hoor, door mensen geschreven. Maar het is ook Gods woord. Alle twee, de Jezus en de Bijbel, zijn alle twee voortgekomen vanuit het Jodendom. Vanuit het Joodse volk. Zowel Jezus als de Bijbel zeggen van zichzelf, ik ben de waarheid. Zowel Jezus als de Bijbel zijn beide gezaghebbend. Jezus en de Bijbel zijn verraden. En worden verworpen. Beiden zullen ze ook overwinnen. En Jezus leren kennen en de Bijbel leren kennen kan alleen door het geloof. Ze getuigen van elkaar. Ze openbaren alle twee de Vader. Ze laten alle twee zien wie God is. En ze zijn alle twee volmaakt. Nou, dat is de Bijbel. Dat is de Heer Jezus. De eeuwige. De onveranderlijke. Nou, dat ze onveranderlijk zijn, laat het duidelijk zijn. Vanaf het begin, toen de profeten gingen schrijven. Wij lezen bijvoorbeeld, u kent dat stukje wel uit Handelingen 8, dat er een Ethiopiër in Jeruzalem geweest was. En die was weer onderweg terug naar Ethiopië. En wat las die? De Jesaja-rol. Zo. Daar heeft de Heer wat geld voor neergeteld hoor. Zo'n prachtige boekrol. Een Jesaja-rol. Handgeschreven. Dus niet zomaar, maar dan denken we heel vaak, nou, hij zal zeker een boekje aan het lezen of zo. Nee, daar heeft hij heel wat geld voor neergeteld. Een Jesaja-rol. Vanaf het begin af aan werden al de boeken van de Bijbel handmatig overgeschreven. Gekopieerd. En als de Jezus in Nazareth is en hij krijgt de Jesaja-rol, heb je weer zo'n kopie van de Jesaja-rol geschreven. Het waren allemaal geschreven rollen. Handmatig overgeschreven. En als er in een kolom één foutje gemaakt werd, dan werd de hele kolom verwijderd. En werd weer helemaal opnieuw begonnen met schrijven. Zo secuur heeft men de Jesaja-rollen en alle Oud-Testamentse boeken handmatig overschreven. Dat handmatig overschrijven, niet alleen van de 39 boeken van het Oude Testament, maar ook van de 27 boeken van het Nieuwe Testament, ging door tot 1450. Tot 1450 werd de Bijbel handmatig overgeschreven. En er zijn heel veel oude manuscripten gevonden. Die laten blijken dat er geen schrijffoutjes in stonden. Dat het volkomen
identiek is met de Bijbel die wij vandaag hebben. Er zijn bijvoorbeeld in India de Malabar-manuscripten gevonden. De Malabar-manuscripten bestonden uit 37 roodgeverfde huiden. En dat was een rol van 15 meter lang. Met 117 kolommen. Het hele Oude Testament, met één uitzondering van één boek, wat er niet in stond. Het boek Deuteronomium, meen ik. Leviticus of Deuteronomium, dat weet ik niet zeker. Heel oud. Van het begin van onze jaartelling. Ze hebben die in India gevonden. Ze hebben de tekst van dit manuscript vergeleken met de huidige tekst. En het is een verbluffende vergelijking geweest. Geen fouten ontdekt. Kort na de oorlog, bij Qumran, vonden ze de Dode Zeerollen. En die zijn uit de 3e eeuw voor Christus. Ze hebben de vergelijking gemaakt. Identiek onze Bijbel. Hoe is het mogelijk? Eeuwenlang handmatig overgeschreven. Weet u, u heeft waarschijnlijk in uw gemeente een geloofsbelijdenis waarin u zegt, wij geloven in de Bijbel van kaf tot kaf of zoiets. Dat de Bijbel het woord van God is. De Westminster geloofsbelijdenis heeft daar iets heel moois bij gezet. Want je kan wel zeggen, ja, ik geloof dat de Bijbel door God geïnspireerd is. Dat de Bijbel met Gods gezag geschreven is. Maar hoe weet ik nou dat deze Bijbel die wij nu hier hebben, dezelfde is als de oorspronkelijke? Als die zo vaak overgeschreven is. De Westminster geloofsbelijdenis die zegt, het Oude Testament in het Hebreeuws, het Nieuwe Testament in het Grieks zijn daarom authentiek, omdat ze rechtstreeks door God ingegeven, theopneutos staat er in het stukje wat we net gelezen hebben, elk van God geschreven woord is ingegeven, theopneutos. Theos is God, pneutos heeft te maken met, nou ja, dat weet u wel, pneuma. Dat heeft met wind te maken, met lucht. Heeft God ingeblazen. Het is beademd door God. Rechtstreeks door God ingegeven. En dan staat er, en omdat ze door zijn voorzienigheid en bijzondere zorg door alle tijden heen zuiver zijn bewaard. Dat is de geloofsbelijdenis van de Westminster. Dat God niet alleen het woord geïnspireerd heeft, maar ook door alle eeuwen heen bewaard heeft. Zuiver bewaard heeft. God heeft gewaakt over het woord van God. Ik vind het ook heel wonderlijk, want als je het Oude Testament leest, hè, en de Joden die bezaten dat Oude Testament, komt het Joodse volk er dan goed vanaf? Nou, ze komen van de ene ramp in de andere ramp. Van de ene ongehoorzame situatie in de andere ongehoorzame situatie. Dan zou je toch denken, ja, verandert dat een beetje? Maar ze hebben het laten staan, hè? Al hun hardnekkigheid en hun onbekeerlijkheid staat er allemaal in. Nee, God heeft over dit woord gewaakt. En dat niet alleen in het Oude Testament, maar ook het Nieuwe Testament. Er zijn notabene 4000 manuscripten voorradig. Handgeschreven manuscripten van het Nieuwe Testament. 4000. De meest bekende is de Codex Sinaiticus, die in het Sint-Catharina-klooster gevonden is. En dat is een kopie van het Nieuwe Testament uit de 2e eeuw na Christus. Misschien wel een rechtstreekse kopie van het origineel. Gevonden in het Sint-Catharina-klooster. En het is exact de tekst uit het Nieuwe Testament. De Codex Vaticanus, die in het Vaticaan is, ook uit de 3e eeuw, een complete Bijbel, exact onze tekst. Of de Codex Alexandrinus, in Amerika in een museum bewaard. Mensen, er is een overvloed van bewijsvoering dat het woord van God niet verandert. Nou,
Daar hebben we het vorige week met name over gehad. Het woord van God blijft altijd hetzelfde. En daar ben ik zo dankbaar voor, dat als ik de tekst vandaag lees, dan weet ik, zo heeft God het gesproken. Zo heeft God het bedoeld. En daar hoef je nooit aan te twijfelen. Doe het alsjeblieft niet. Maar nou, vanavond, ja, we hebben met het onveranderlijke woord te maken, maar met de veranderlijke mens. Wat verandert de mens? Hoe ziet de mens eruit? Afgelopen week krijg je via het nieuws dat de bibliotheken worden onveilig. Heeft gehoord? Gelezen? Als je vroeger in de bibliotheek kwam, moest je mond houden. Moest je stil zijn. Met gelezen. Nou weet ik wel, bibliotheken worden steeds meer een ontmoetingsplaats. Maar mensen die hulpverlener zijn, die krijgen met onveiligheid te maken. Mensen die de trein controleren, krijgen met onveiligheid te maken. Mensen, wat is er gebeurd met de mensheid van vandaag? Hoe komt het toch dat de mensheid zo agressief geworden is? En ten voordele van zichzelf de anderen benadelen. Hoe komt de mens toch aan het agressieve rijgedrag op de weg? Waar komt het vandaan? Nou, ik zeg wel eens, en het wordt steeds meer bevestigd ook, hoe verder een mens bij God vandaan komt te staan, hoe onmenselijker een mens wordt. Dat is geen mens meer. Maar met andere woorden, hoe dichter een mens bij God staat, hoe menselijker een mens wordt. Dat is echt humanisme, hè? Echt humanisme is dicht bij God, want dan ben je de mens zoals God het bedoeld heeft. Maar wij leven vandaag in een samenleving waar mensen ontspoord zijn. Waar mensen geen mens meer zijn, maar bijna beestachtig met elkaar omgaan. De mens heeft God kwijtgeraakt en is onmenselijk geworden. En helaas, dringt dat ook door in de gemeente van Jezus Christus. Diezelfde mensen vanuit de wereld komen ook in de gemeente. En ik vind het heel erg om te zeggen, maar er staat zelfs in 1 Korinthe 3 vers 3... dat Paulus zegt, hoe zit het nou toch met jullie? Jullie vechten met elkaar. Jullie hebben ruzie met elkaar. En dan zegt hij, jullie leven als onveranderde mensen. Jullie leven als staat letterlijk in 1 Korinthe 3 vers 3. Jullie leven als onveranderlijke mensen in de gemeente. Nou, ik ga al heel wat jaartjes mee in heel veel gemeenten. En ik zal eerlijk vertellen, ik zie het steeds meer omheen gebeuren. Dat mensen wel in de gemeente komen. Dat mensen zichzelf laten dopen. Ik zie geen verandering. Ik zie geen bekering. Johannes die zei tegen de fariseeën, breng dan vruchten voort die aan je bekering beantwoorden. Nou, ik zie het bijna niet. Dat is wel moeilijk, hè? Ik hoop niet dat het in uw gemeente plaatsvindt. Maar de kans is heel groot dat je te maken krijgt, ook in de gemeente, met onveranderlijke mensen. Paulus, die somt op hoe de mens eruit ziet. Er staat in vers 3 van 2 Timotheus 4, daar staat, want er komt een mens, een tijd dat de mensen de gezonde leer niet meer zullen verdragen, staat er dan. Er komt een tijd dat de mensen zullen lijken op dat wat in hoofdstuk 3 staat. Ik heb er zelfs een beetje moeite mee om het te lezen. Maar goed, ik wil het toch doen. Als je kijkt naar 2 Timotheus 3 vers 1, dan wordt een soort fotootje gegeven van hoe de mens er in de eindtijd uitziet. En het is heel typisch dat je juist kunt zien dat de karaktereigenschappen van deze mens, die hier in 2 Timotheus 3 vers 1 tot en met 5 beschreven wordt, dat je die om je heen steeds meer ziet. Zullen we eens lezen?
In 2 Timotheüs 3, vers 1, daar staat: weet wel dat er in de laatste dagen zware tijden zullen komen. Want de mensen zullen, nou hou je vast, want de mensen zullen, en dan zijn er 18 kenmerken. Ik zeg wel eens 3 keer 6. 666. Misschien is dat wel de mens van de eindtijd. 18 kenmerken. Ze zullen zelfzuchtig zijn. Geldgierig. Poggers. Vermetel. Waaghalzerij is dat, hè? Kwaadsprekers. Aan hun ouders ongehoorzaam. Ik heb pas... was er een gezin... en die kinderen... hadden een proefwerkweek... en die kinderen hebben niets aan die proefwerken gedaan. Ze zaten alleen maar voor sociale media. En al hun tijd ging daaraan verloren. Aan FIFA en aan PlayStation en ik weet niet wat allemaal. Ja. En toen was de vader zo... ja, hoe moet ik dat zeggen? Hij zei op een gegeven moment... de week dat jullie proefwerken moeten doen, wifi gaat er vanaf en alles gaat achter slot en grendel en er is 1 week geen schermtijd. Studeren. Het werd oorlog in huis. Echt oorlog. Jochie van 10 jaar trapte de hele boel kapot. Het was bijna niet te handhaven de eerste dagen. Daarna kwamen de gesprekken weer op gang. Aan tafel. Er werd geleerd. Maar dan zie je wat de macht is van sociale media. Heel veel goede dingen. Maar er gebeurt ook heel veel verkeerd. En we kunnen niet meer zonder. We kunnen niet meer zonder. Tenminste, wordt gezegd. Nou... aan hun ouders ongehoorzaam, ondankbaar, onheilig, liefdeloos, trouweloos. Ik zie wel of het me uitkomt. Hè? Trouweloos. Lasteraars, onmatig. Gisteren zei ik nog tegen iemand bij een barbecue. Er waren Oekraïners. En bij Oekraïners, als je dan bij ons, bij zo'n groep Oekraïners komt... en die komen bij ons in de gemeente, dan wilden ze je vol stouwen met eten. En toen zei ik tegen hem... mijn opa had altijd gezegd... Theo, je eerste hapje eten moet net zo lekker zijn als je laatste hapje eten. Nou, dat begrepen die Oekraïners toen ineens. Ja? Onmatig. Onhandelbaar. Afkerig van het goede. Verraderlijk. Roekeloos. Opgeblazen. Meer liefde voor het genot dan voor God. Een schijn van Gods vrucht. Nou, zie je al die kenmerken? Nou, hoe komt Paulus erop? Ja. Het is voor deze tijd. En je ziet dat om je heen terugkomen. Helaas. Kunt u zich nu voorstellen dat Paulus er een hard hoofd in had en zei, ja, ik ben de zoon niet meer, Timotheus, jij moet het stokje overnemen. En dat Paulus wel eens bezorgd was erover, van hoe moet hij het krijgen, hoe moet hij voor elkaar krijgen. En dan zegt hij tegen Timotheus iets heel, heel moois. Hij zegt dan, en dat vindt u in hoofdstuk 2 van 2 Timotheus, het gaat nog steeds om die afscheidsreden die Paulus houdt. Dan vanaf het derde vers, 2 Timotheus 2 vanaf het derde vers. U kent allemaal wel dat prachtige, hele bekende fotootje wat je in heel veel kerken of christelijke gezinnen ziet hangen. Zo'n schilderijtje, een Bijbel met gevouwen handjes erboven. Zo van, als je in mijn huis komt, je komt in een christelijk huis. Een Bijbel en dan staat er soms ook nog eens een kaarsje bij. Om het helemaal mooi compleet te maken. Dat zijn wij. Dat is wel mooi. Een Bijbel,
met gevouwen handen. Maar is dat nou echt het christen zijn? Nou, natuurlijk is het heel belangrijk om de Bijbel te lezen, om tijd te nemen voor gebed, bid en werk. Maar als Paulus schrijft over het christenleven in de eindtijd, en als hij Timotheus voorbereidt op zijn taak die hij mag doen te midden van deze wereld, dan gebruikt hij 3 voorbeelden. Laat maar even lezen in vers 3. 2 Timotheus 2, vers 3. Leid met de anderen als een goed soldaat van Christus Jezus. Tijdens de veldtocht wordt geen soldaat gemoeid in de zorg voor zijn onderhoud. Hij heeft slechts hem te voldoen door wie hij aangeworven is. En is iemand een kampvechter, dan ontvangt hij de krans alleen als hij volgens de regels van de kamp heeft gestreden. De landman die de zware arbeid verricht, moet het eerst van de vruchten genieten. Let wel op wat ik zeg. De Heere zal u in alles inzicht geven. En zo maakt Paulus Timotheus klaar voor de taak die op hem ligt te wachten. 3 dingen. Hij heeft het over een goed soldaat. Hij zegt hiermee: Timotheus, als jij straks je taak gaat doen in deze wereld, dan zul je gaan ervaren dat er strijd komt. Er komt strijd. Maar als je de goede strijd strijdt, zoals ik dat gestreden heb, dan zul je overwinnen. Weet u, er is een strijd gaande. En wat is het dan belangrijk? Je kunt alleen overwinnaar zijn als je gestreden hebt. Toch? En zo staat het toch ook in de Bijbel, dat als de Heer Jezus terugkomt, dan wilt u toch niet als een verliezer voor de Heer Jezus komen zijn, maar als een overwinnaar. Daar gaan ook alle 7 brieven over in de gemeente, of in het boek Openbaring, dat wij overwinnaars mogen zijn. Mensen, we zijn geroepen om overwinnaar te zijn, en dat betekent dat er een strijd gaande is. Maar wat zegt Paulus zo mooi? Met hem zijn we meer dan overwinnaars. In hem overwinnen we. We kunnen niet alleen, maar hij doet het. Maar dan moet je wel weten dat er een strijd gaande is. Ten tweede zegt hij tegen Timotheus: Timotheus, een kampvechter. Iemand die aan een wedstrijd deelneemt. En dan zegt Paulus ook van, ja, ik sla niet meer zo helemaal om me heen. Maar heel bewust ben ik met dat onderdeel bezig. Hij zegt, een kampvechter moet strijden volgens de regels. Als we de Heer willen dienen, dan moeten we weten, er is strijd en overwinning. Als we de Heer willen dienen in deze wereld, dan moeten we weten, er zijn regels. We moeten als kampvechter strijden volgens de regels. Zoals het hier staat in het woord van God. Dit moet voor ons leidend zijn. Stel je voor dat je gaat voetballen zonder regels. En dat je de bal gewoon even oppakt en zo in het doel. Dat kan niet. Of dat je korfbalt of welke sport dan ook. Bij elke sport zijn er regels. En zo is het ook in het geloofsleven. Er zijn regels waar we ons aan moeten houden. En volgens die regels mogen we God dienen. Met als doel dat we de onverwelkelijke krans krijgen. Dan wil hij ons belonen. Vanmorgen heb ik nog even stilgestaan bij dat moment dat de Jezus verschijnt aan de apostelen die de hele nacht gevist hebben, maar de netten waren leeg. Het liep allemaal op niks uit. Lege handen. En dan staat er ook dat Johannes zegt, blijft in mij. Opdat wanneer ik verschijn, dat je niet beschaamd bent. Oh, wat waren ze beschaamd. En dan staat er, toen de dag aanbrak. De nacht was ver gevorderd. De dag breekt aan. Als we kijken naar alles wat er om ons heen gebeurt, waar Israël mee te maken heeft, hoe de spanning oploopt wereldwijd, hoe in de maatschappij om ons heen de mensen het niet meer weten wat nou nog
ja, goed is. Het is toch verschrikkelijk om te lezen dat honderden mensen dat zelfdodingsmiddel in huis hebben. Dat is toch ongekend. De wereld weet het niet meer. En dan staat er in de Bijbel dat Jezus aan de oever verschijnt, want de dag begint. En dan zegt hij, niks gevangen, net te leeg, geen zegen in je leven gehad. Heb je de regels niet gekend om die krans te krijgen? Mensen, wat is het belangrijk om de regels te kennen? En ja, wij zongen vroeger wel eens, ja, ik zing het liever niet meer zo. U kent het lied 150 wel, hè? Welke vriend is onze Jezus? Maar dat lied daarvoor, dat kun je beter maar niet meer zingen. 149. Want daar staat, moet ik gaan met lege handen? Wel heel confronterend, hè? Kunnen we beter overslaan. Maar ja, zou toch niet zo mooi zijn, hè? Als de Jezus aan de oever verschijnt, de nacht voorbij is, de dag begint, en dat onze netjes leeg zijn. Wat is dan mooi om te zien dat er Jezus zegt, gooi je net uit naar de andere kant. Gooi je leven over een andere boeg. En hij bepaalt nu, hij zegt niet, doe het straks, maar nee, nu. Hij bepaalt waar? Aan de rechterkant. En dan zegt Petrus zo mooi, op uw woord. Wat voor invloed heeft dat woord van God op ons persoonlijk leven? Ja. Kampvechter, soldaat, kampvechter en als laatste een landman. Zware arbeid. Ja, het is niet makkelijk. Echt niet. Zware arbeid. Weet je, heel veel mensen denken van, nou, als je met pensioen bent, en zo hebben mensen ook dat wel eens tegen mij gezegd, ik ben nou een jaar of 5 geloof ik met pensioen. Maar toen zei ze, oh Theo, dan kun je genieten, joh. Je hoeft niks meer, je mag alleen maar dingetjes doen. En je staat 's morgens op, de hele dag genieten. Lekker doen waar je zelf zin in hebt. Nou, toen zei ik, nou oké, dat doe ik dan morgen. Ga lekker genieten morgen. En de dag daarna, lekker genieten. En de dag daarna, genieten. En de dag daarna, genieten. Nou, dan ben je het genieten zat. Dan ben je het genieten zat. Echt waar. Weet u waar ik echt van kan genieten? Het meeste genot beleef ik in mijn leven als God mij gebruikt tot zegen voor anderen. Dat is het hoogste genot wat God je kan geven. En dat houdt niet op als je 65 bent of 67 of wat dan ook. Dat gaat door. En dan vind ik het helemaal niet erg om vanmorgen om 6:30 in mijn autootje te stappen en in Horen in Noord-Holland te spreken. Vanuit Enschede. Vind ik het helemaal niet erg om naar huis te rijden. Daar had ik een afspraak vanmiddag. En om vanavond hier naartoe te komen. Helemaal niet. Waarom? Het is zware arbeid. Zeker. Maar als je het voor de Heer doet, dan merk je dat niet eens dat het zware arbeid is. Dan geeft God je de kracht. Weet u, christen zijn, heb ik wel eens bij ons in de gemeente gezegd, christen zijn is topsport. Echt waar. Is topsport. Dat gaat niet. Geestelijk leven gaat niet vanzelf. Geestelijk leven moet beschermd worden. Geestelijk leven moet gevoed worden. Geestelijk leven moet gecorrigeerd worden. Geestelijk leven, als je dat niet verzorgt, dan gaat het achteruit. Dan wordt het vleeselijk leven. Geestelijk leven. Dus ik vind het zo mooi dat Paulus zegt, Paulus of Timotheus, als jij straks een stokje van me overneemt, weet dan, je bent een soldaat, je bent een kampvechter en je bent een landman. Maar als soldaat mag je in de overwinning staan, als een kampvechter word je beloond en als een landman mag je weten dat je vrucht mag dragen. Dat zijn de dingen die Paulus tegen Timotheus zegt. En als hij dan in het stukje Timotheus als het ware het stokje overdraagt, dan zegt
hij zo mooi tegen Timotheus, blijf. Blijft gij echter bij wat u geleerd is. Houd vast. Verander dit niet, maar hou alsjeblieft vast het woord van God. Want dat woord van God, en dat noemt hij hier in vers 15, de heilige schriften. Ik heb zelf in Duitsland mijn theologieopleiding gevolgd. En in Duitsland noemen ze de Bijbel die heilige schrift. Heel eenvoudig. Weet u, het is misschien een beetje een gekke draai van mij hoor. Maar op mijn bureau, waar ik dan heel veel werk en er liggen heel veel boeken verspreid op mijn bureau. Als ik wegga, zal ik nooit mijn agenda op mijn bureau, agenda op mijn Bijbel leggen. Ik zal mijn Bijbel altijd bovenop leggen. Ik zal ook nooit mijn Bijbel op de grond leggen. Ja, niet omdat dit boek heilig is, maar de inhoud is heilig. Voor mij is die Bijbel zo heilig. Het is het woord van God. En houd dat alsjeblieft vast. Al in het Oude Testament zei God via Mozes, als je mijn woorden vasthoudt, zal ik je zegenen. Timotheus, als je mijn woord vasthoudt en blijft bij dat wat je geleerd hebt, dan zul je gezegend worden. Dan zal ik je zegenen. Want het is, wat hier staat, het is, er staat in vers 15, die jou wijs kunnen maken tot zaligheid. Het wijst je als, het ware de weg naar een leven vol zegen. Dat doet het woord van God in jouw leven. Gods woord wijst je de weg tot een gezegend leven. En dat woord is nuttig. Het is waardevol. Het onderricht ons. Het weerlegt dingen die niet goed zijn in de gemeente of in je persoonlijk leven. Het verbetert je leven. En dan staat er ook zo mooi, en het is ons gegeven om ons op te voeden. De Bijbel is ons gegeven om ons op te voeden. Wat ik net al een klein beetje zei, dat er in de gemeente ook onveranderde mensen zijn, zou je eigenlijk kunnen zeggen onopgevoede mensen. Want de Bijbel voedt ons op. De Bijbel voedt ons op, zodat we op hem mogen gaan lijken. En daarom zegt Paulus zo mooi, hij in dat vierde hoofdstuk, dan vat hij het allemaal samen en dan zegt hij aan het einde van vers 4, verkondig het woord. Vroeger, toen ik met broeder Ramaker, heb ik heel regelmatig dagen georganiseerd voor woordverkondigers. Mensen die in de verkondiging van het woord stonden. En een van de gevleugelde uitspraken van broeder Albert Raakman, hij was een van de oprichters van de evangelische omroep, was altijd, mensen, verkondig het woord. Wat ik de laatste tijd steeds meer zie, ook helaas in gemeenten die ik heel goed ken, dat is dat de voordiensten in de kerk steeds meer uitgebreid worden, en dan moet dat nog gedaan worden, en dat moet nog, het is allemaal prachtig, en dan is er al drie kwartier voorbij, oh ja, dan moeten we ook nog even het woord. Mensen, geef het woord van God in de gemeente zijn volle ruimte. Verkondig het woord. Want door de verkondiging van het woord worden mensen opgevoed. En dan staat er hier ook wel dat de mensen de gezonde leer, in het Grieks wordt hier het woordje gebruikt, de hygiënische leer. De reine leer, de zuivere leer, de gezonde leer. Dat mensen de gezonde leer niet meer zullen verdragen. Wij lezen dan het ND. En de ene keer is er een wedstrijd van wie schrijft de meest groene preek. Want dat is een nieuwe godsdienst, hè? De milieu, de godsdienst. Dan is zonde niet meer zondige tegen God, maar zondige tegen de schepping, tegen het milieu. Hè? Dan moet je zonde beleiden. Of je moet je bekeren. U moet zich bekeren, dat betekent nooit meer in een vliegtuig stappen. Dat is de nieuwe godsdienst, de groene godsdienst van vandaag. Nou, er staat dat mensen de gezonde leer niet meer kunnen verdragen. Ik vind het trouwens heel mooi dat het ook in 1 Korinthe 3 staat. Laten we maar even lezen. Net heb ik dat ook al even geciteerd, 1 Korinthe 3.
Er staat in vers 1 tot en met 3. 1 Korinthe 3, vers 1 tot en met 3. En ik, broeders, kon niet tot u spreken als tot geestelijke mensen, maar slechts tot vleeselijke, nog onmondig in Christus. Melk heb ik u gegeven, geen vast voedsel, want dat kon je nog niet verdragen. Ja, dat kun je nog steeds niet. Ziet u? En dan staat er aan het einde van vers 3, en leeft gij niet als onveranderde mensen. Dan heb je dat vers wat ik genoemd heb. Maar hier zie je dus dat mensen bepaald voedsel niet kunnen verdragen. Het is te moeilijk. Het is te zwaar. Het is te onderrichtend. Het is te belerend. En als je die preken... Kijk, nou is er weer een nieuwe preek voor... Wie schrijft de beste preek voor tieners? Nou, ik dacht bij mezelf, zal ik een preek schrijven? Oh, ik kom er helemaal niet voor aanmerking voor de beste preek. Echt niet. Want wat zeggen ze? Ja, je moet in de huid van een tiener kruipen. Je moet bevestigend spreken naar de tiener toe. Je moet het gevoel raken van een tiener. Je moet, er zijn zoveel dingen die je dan moet doen. Maar er stond niet bij, je moet ze het evangelie verkondigen. Denk ik van, nou, wat is nou de beste preek, hè? Wat is nou de beste preek? Er staat letterlijk hier in het stukje wat we gelezen hebben in 2 Timotheus 4. Ze kunnen de gezonde leer niet meer verdragen omdat hun gehoor verwend is. Er komt zoveel binnen via ons gehoor. En niet alleen via ons gehoor, maar ook via onze ogen. Zoveel berichten. En dan heb ik het ook over sociale media. Ons gehoor is verwend. En wat moet dan die predikant op dat podium ons nog meer vertellen dan alles wat ik al gehoord heb? Via sociale media. Ons gehoor is verwend. Ons gehoor is verwend. Het moet zo zijn dat de predikant dat vertelt wat we willen horen. Ik heb een keer meegedaan aan een prekerstraining. En dat was omdat wij als gemeente uitgekozen werden om een televisiedienst te organiseren voor Zendtijd voor Kerken. Maar dan moesten ze de predikant toch ook wel een beetje coachen. Dus in Mennerode kregen wij een cursus. En die mevrouw, die was zelf ook ons, die vertelde ons hoe je dat moest doen. En die zei, je moet je verdiepen in de mensen die je aanspreekt. Je moet hun taal spreken en je moet dat spreken wat er in hen omgaat. Aansluiting vinden. En het was er helemaal op gericht. En ik had het eerst helemaal niet door, hoor. En toen reed ik naar huis en dacht ik, maar dat is de wereld op zijn kop. Dat is de wereld op zijn kop. Ik moet niet gaan kijken wat die mensen willen dat ik zal spreken. Maar ik moet gaan kijken wat God wil dat ik zal spreken. En toen heb ik het begrepen. Toen dacht ik ineens van, ik moet de mensen niet naar de mond praten. Maar ik moet een profeet zijn die het woord van God doorgeeft. Jongen. Het was wel even ontnuchterend voor mij toen ik op de terugweg naar huis reed. Het gehoor is verwend. Het moet bevestigend zijn, het moet herkenbaar zijn, het moet luchtig zijn, het moet eenvoudig zijn, het moet boeiend zijn en het moet vooral kort zijn. En dat is goed. Wat een onderwijs. Weet je, ik moet dan denken aan nummer 11. Slaan we mij maar eens op, nummer 11. Ik ga afsluiten, hoor. Ja hoor, ik hou ermee op. In nummer 11, daar staat, u weet wel dat het volk van God werd door God elke morgen voorzien van eten. Ik rijd regelmatig over de N36 richting Hardenberg en dan kom ik langs Bakker Holland, bij Vriezenveen. En daar staan 30 grote trucks die elke morgen vroeg het brood weer wegbrengen naar de bakkers.
Hoeveel trucs zouden er nodig geweest zijn om dat hele volk van Israël, meer dan 1 miljoen mensen, elke dag van brood te voorzien? Nou, dat zou hele files trucs geweest zijn. En God deed het gewoon. Buiten de legerplaats. Elke morgen lokte God hen naar buiten. Uit een tentje. En dat manna, dat hing niet aan de bomen. Maar dat manna, dat lag op de grond. Op de knietjes. En als de zon opkwam, was het weg. Dus mensen, 's morgens vroeg, hè? Manna verzamelen. Het woord van God verzamelen. En daar konden ze van alles van maken. Koeken, brood, van alles konden ze van maken. Maar dan staat er in vers 4 van Numeri 11... het samenraapsel nu dat zich onder hen bevond, onder het Joodse volk, werd met gulzig begeren vervuld. Ook de Israëlieten begonnen weer te jammeren en zeiden: wie geeft ons vlees te eten? We denken terug aan de vis die we in Egypte aten, om niet. Aan de komkommers en de meloenen, het look, de uien, het knoflook. Maar nu drogen we uit en er is geheel niets. We krijgen alleen dit manna te eten. Kun je begrijpen wat voor klap in het gezicht van God dit geweest is? God die ze elke dag dat manna gaf. En dat het volk zei: we drogen ervan uit. We willen wel eens wat anders. We willen meloenen en look en uien en knoflook. Geef dat maar. En vis en vlees. Weet je, wat er toen met Israël gebeurde, gebeurt vandaag in onze gemeente. We hoeven dat woord niet meer. We willen andere dingen waar we van kunnen genieten. Waar we onszelf in herkennen. Waar we door bemoedigd worden. Beetje sappig. En niet zo die dorre leer. Mensen, we hebben het onderwijs zo ontzettend nodig. En in deze tijd leven we in een situatie waarin we geneigd zijn om het woord van God aan te passen aan de mens van vandaag. Aan de veranderlijke mens van vandaag. Als je het hebt over de wetenschap. De wetenschap die ons wil doen laten geloven. Als je het boekje Oer bijvoorbeeld leest van evangelische mensen die geloven in de evolutietheorie. Dan denk je van: waarom toch? Waarom geloof je niet gewoon ouderwets dat God de mens gemaakt heeft? Waarom moeten alle daden van God door ons als mensen verklaarbaar zijn? Waarom? Ik geloof zonder meer dat God deze aarde in 6 dagen geschapen heeft. En al zou het 6 seconden geweest zijn, dan geloof ik het ook. Denkt u dat God afhankelijk is van dat wat er in ons brein past? En als evangelische mensen zeggen: nee, maar God heeft zich bediend van de evolutie, want het is een door God gestuurde evolutie waardoor alles tot stand gekomen is. Want dan kunnen we in ieder geval verklaren al die vondsten die gedaan zijn van zoveel 100 miljoen jaren geleden. Nou, de C14-methode waarmee alles gedateerd wordt, werkt maar tot 10.000 jaar hoor. En alles wat ouder gedateerd wordt, dat heeft men, kan men dateren omdat het uit bepaalde aardlagen komt. Heeft u wel eens erover nagedacht, hè, als Extinction Rebellion protesteert tegen die fossiele brandstoffen, waar die fossiele brandstoffen vandaan komen? Ik heb het misschien wel eens meer gezegd, die fossiele brandstoffen, dat is organisch materiaal. Dat heb je in de vorm van olie, in de vorm van steenkool en in de vorm van gas, vluchtig. Maar het is allemaal het resultaat van organisch materiaal wat verteerd is. Hoe komt dat organisch materiaal 2.000-3.000 kilometer onder de grond terecht? Daar kan geen enkele wetenschapper die niet in God gelooft antwoord op geven. De enige reden waardoor dat kan, dat is dat er eens een vreselijke ramp over deze wereld gekomen is.
maar door niet alleen regen van boven, maar de aarde die is opengebroken. En deze hele aarde is op de schop gegaan. Zelfs aardlagen over elkaar heen geschoven. Het kan alleen maar door de zondvloed. En dan kun je wel zeggen, nee, maar ik geloof in 6 ijstijden die geweest zijn. En dat moet je allemaal leren op school, die ijstijden. Nou, ik geloof er geen enkele lariekoek van. Het hele profiel van deze wereld is niet ontstaan door ijstijden, maar door de zondvloed. En hooguit 6000 jaar geleden. Mensen, er staat, als wij ons gehoor willen verwennen, dan wenden we, staat er, ons oor van de waarheid. En we gaan verdichtsels. Weet u dat Petrus dat ook zegt vorige week? Petrus zegt, wij zijn geen verdichtsels nagevolgd. We zijn ooggetuigen geweest. En hetzelfde woord gebruikt Paulus hier. Ze wenden het oor van de waarheid af en ze gaan verdichtsels navolgen. Er is vandaag aan de dag een woke situatie, een leugen situatie van de grootste omvang die er nog nooit geweest is. Ik kan zomaar opgebeld worden door mijn dochter. Pa, ik heb een ongeluk gehad. Kun je gauw komen? Terwijl het mijn dochter niet is. Precies dezelfde stem. Precies dezelfde, via de telefoon, precies hetzelfde gezicht. Mensen, je kunt niks meer geloven. Alleen het woord van God. En mensen, als je gelooft dat God evolutie gebruikt heeft, evolutie kan alleen functioneren van de sterkste overleeft. En als er miljoenen jaren, 4,5 miljard jaar, zoals het boekje Oer dan zegt, 4,5 miljard lang God zich bediend heeft van evolutie, sterven en overleven, en dan pas met Adam begonnen is, dan kan ik u wel vertellen dat de dood er dus al eerder was dan de zonde. Het hele verlossingsplan van God wordt zo op losse schroeven gezet. Het kan niet. God sprak en het was er. Hij gebood en het stond er. En laten we alsjeblieft niet de Bijbel aanpassen aan de wetenschap. Want de wetenschap verandert jaar in jaar uit. De Bijbel blijft hetzelfde. En doet het ook niet ten aanzien van de maatschappij waarin we leven. Als het heel normaal is dat een jongen en een meisje al samen gaan wonen voor het huwelijk. En dan ben je heel ouderwets en dan zeggen ze, moet dat oude boek mij nou vertellen in 2024 hoe ik moet leven? En dan moet die Bijbel aangepast worden. Waar staat er in de Bijbel dat je moet trouwen? Waar staat er in de Bijbel dat je geslachtelijkheid bepaald wordt, hè, door je lichaam? En u weet dat het hele man en vrouw zijn helemaal losgelaten wordt. Moeten we dat dan in de Bijbel aanpassen? Nee. Als er in de Bijbel staat, als er in de, u bent het mee eens, ja. Als er in de Bijbel staat dat God man en vrouw volkomen gelijkwaardig geschapen heeft. Dat vind je trouwens alleen in het christendom terug. En als je God loslaat en de Bijbel loslaat, dan zul je zo weer zien dat de vrouw een slaaf aan het worden is. Dan raakt de vrouw haar positie kwijt. Er zijn nu al heel veel vrouwen vanuit die feministische beweging die zeggen, kon ik maar gewoon moeder zijn. Kon ik maar gewoon thuis zijn en mijn gezin verzorgen. Weet je, de meeste feministen zijn zelf vrouwenhaters. Die weten niet wat het is. En als nou de Bijbel heel duidelijk leert dat God aan mannen een speciale taak gegeven heeft. En aan vrouwen een speciale taak gegeven heeft waar je in thuis mag voelen. Gaat het niet veranderen? Ga dat ook niet inlezen in de Bijbel. Als God priesters aanstelt in het Oude Testament, dan waren het in de heidense volkeren, waren het inderdaad priesteressen. Maar in de tempel mocht geen enkele vrouw dienst doen. In de tempel van God zelf.
Het waren mannen die door God aangewezen werden om als priester dienst te doen. En ook vandaag als priester dienst te doen in je eigen gezin. Als niet om daarmee te zeggen dat vrouwen het niet kunnen. Vrouwen die kunnen misschien nog wel veel beter. Maar God heeft het anders bedoeld. Als hij Jezus apostelen zocht, dan vond hij 12 mannen in zijn kring. 12 mannen. Als Paulus het had over oudsten in de gemeente, dan zijn die mannen van 1 vrouw. Als Paulus in Timotheus zegt, in datzelfde stukje van Timotheus, de eerste brief, Timotheus, het kan niet dat een vrouw onderricht geeft in de gemeente. Dat kan niet. Niet omdat ze het niet kunnen, maar omdat het niet Gods plan is. Een vrouw is anders dan een man. En als de feministische beweging, de gender mainstream vandaag, de maatschappij verandert, dat het heel makkelijk is dan om daar anders over te gaan denken, zorg ervoor dat je de deur in de gemeente daarvoor dicht houdt. En dat dit niet binnen de gemeente sluipt. Want God heeft het anders bedoeld. En dat heeft niets te maken met het feit dat een man meer is dan een vrouw. Helemaal niet. Helemaal niet. Voor God is man en vrouw volkomen gelijkwaardig. Een boek van Martin Lloyd-Jones, zo'n prachtig zoals hij dat schrijft. Ik weet niet of ik het de vorige keer gezegd heb. Maar als Martin Lloyd-Jones schrijft over de Efezebrief en dan de opsomming heeft, de positie tussen man en vrouw, de positie tussen ouders en kinderen, de positie tussen werknemers en werkgevers, dat wordt dan allemaal in de Efezebrief zo achter elkaar behandeld. Weet u waar het mee begint? Hij begint dan met dat vers, bedrinkt u niet aan wijn, maar wordt vervuld met de Heilige Geest en weest elkaar onderdanig. De wereld wil elkaar niet onderdanig zijn, kan het ook niet en doet het ook niet. Maar hij schrijft dan, als je vol bent van de Heilige Geest, dan kun je als vrouw je man onderdanig zijn. En dan staat er, zoals Christus onderdanig was. Dan kun je als kinderen je ouders onderdanig zijn, zoals Christus, staat hij direct achter. Dan kun je als werknemer je werkgever onderdanig zijn, zoals Christus. Moet u maar eens lezen in de Efezebrief. Dan wordt Christus steeds als voorbeeld gebruikt. Onderdanigheid, elkaar dienen, is een resultaat van de vervulling van de Heilige Geest. En ik durf zelfs te beweren, bijbels gezien, als vrouwen moeite hebben om hun man te accepteren als hoofd van het gezin, dan vraag ik me af, in hoeverre ben je vervuld met de Heilige Geest? Want dat is de vrucht van Gods Geest. Daarom, broeders en zusters, zorg ervoor dat u de gemeente niet aanpast aan de maatschappij om ons heen. Maar dat we, zoals we vanavond gezongen hebben, Heere God, wij zijn vervreemden. Door te luisteren naar uw stem. En dan word je misschien vervreemd. Dan krijg je het misschien te maken met verdrukking. Dan krijg je misschien te maken met vervolging. Maar de komst is nabij. En dan staat in de Bijbel, hef je hoofd omhoog. Je verlossing komt. Ik denk dat ik het hierbij moet laten. Ik denk dat we genoeg gezegd hebben vanavond. En ik vind het zo ontzettend belangrijk dat we ons laten beïnvloeden door het woord van God. Zullen we met elkaar de Heer danken? Vader in de hemel, dank u wel dat we zo vanavond hier bij elkaar mochten zijn. Heer, er zijn heel veel dingen gezegd vanavond. Ik wil u danken, Heer, voor zo'n werk als Herikon. Heer, die
zoveel inzet voor de kinderen. Heer, en we weten ook in deze tijd dat er heel veel getrokken wordt aan de kinderen. En dat de ouders het soms ook heel erg moeilijk vinden om hun kinderen te onderwijzen in het geloof. Heer, laat het zo zijn dat uw woord invloed mag hebben in ons persoonlijk leven. Dat uw woord onderwezen mag worden, ook hier in de gemeente Bethel. Uw woord wat ons onderwijst tot zegen, tot wijsheid. Heer, dank u wel daarvoor. Dank u wel voor hen die hier in de gemeente hun taak opgenomen hebben om de gemeente te onderwijzen, de gemeente te leren. En ik wil u bidden, wilt u hen elke keer weer opnieuw inspireren door uw geest. En dat ze uw woord door mogen geven. Heer, want er komt een tijd dat de mens dat woord niet meer aanvaardt. Maar naar eigen begeerte wil luisteren. Heb ik er wel wat aan? Heer, wilt u ons helpen om in deze eindtijd uw woord vast te houden en maar heel dicht bij u te blijven. Heer, dank u wel dat we in de Heer Jezus alles gekregen hebben. Wat willen we nog meer? Komkommers en uien. Heer Jezus, u bent voor ons alles. En we danken u dat we elke morgen opnieuw weer uit onze tent gelokt worden om te zien wie u bent, Heer Jezus. Uw heerlijkheid. Dank u wel voor deze avond. Dank u wel voor uw woord. En wilt u uw woord, wat we vanavond gehoord hebben, uitwerken in ons persoonlijk leven. Dank u wel daarvoor. Wilt u de gemeente bewaren en de gemeente een zoutend zout, een lichtend licht laten zijn in een steeds donker wordende wereld. Dank u wel. In Jezus' naam. Amen. We gaan met elkaar nog een lied zingen. Al heb je misschien het idee van, oh jongens, wat komt er veel op ons af? Dan kunnen we zingen, ik bouw op u. Ik bouw op Jezus en anders niet. En laten we dat met elkaar zingen. Kunnen we het misschien met elkaar staande zingen, 785. En daarna wil ik de zegenbede ook uitspreken. Yeah.
gaan onder zijn zegen. En zo mogen de liefde van God, onze hemelse Vader, en de onuitsprekelijke genade van zijn Zoon, de Heer Jezus Christus, en de troostvolle en krachtige gemeenschap van de Heilige Geest zijn en blijven met ons allen tot het moment waarop de Heer Jezus aan de oever verschijnt en we hem mogen herkennen en hem mogen zien van aangezicht tot aangezicht. Maranatha, Heer Jezus, kom spoedig terug. Halleluja. Amen. Wel thuis.